Soms lijkt politiek best ver weg, maar het gaat eigenlijk over jouw leven en over jouw vrijheden. Daarom organiseert de Bali het Nationaal Gesprek over Vrijheid. Een gesprekreeks tussen studenten van het middelbaar beroepsonderwijs en politici over burgerschap en democratie. Vandaag gaan wij, studenten van het Zadkine in Rotterdam, in gesprek met denkfractieleider Farid Azarkan. Isabel, jij werkt bij de Bali en jij organiseert het Nationaal Gesprek over Vrijheid. Wat houdt dat nou eigenlijk precies in? Nou, bij het Nationaal Gesprek over Vrijheid gaan we eigenlijk onderzoeken van wat vrijheid precies is en democratie. En dat doen we samen met jongeren, maar ook met politie. Dus dan gaan wij met het team van de Bali op bezoek bij een school en dan gaan we lekker in gesprek met elkaar. En waarom juist politici en geen andere BN'ers? Nou, als we het zeg maar over vrijheid hebben, dan zijn politici super belangrijk. Want elke dag maken zij super fundamentele beslissingen over vet belangrijke onderwerpen. Dus het kan een woningcrisis zijn, het kan een toeslagenaffaire zijn, het kan een oorlog buiten onze of binnen onze grenzen zijn. Kijk, daarom vinden wij het als de Bali ook best wel belangrijk om jongeren en politici in één kamer te krijgen. Zodat studenten de kans krijgen om hun vragen te stellen aan degene die zoveel voor hen beslissen. En waarom wilde jij deze reeks maken? Nou, ik wil deze reeks maken omdat ik het super belangrijk vind dat jongeren een stem krijgen in deze maatschappij. En dan vooral mbo-studenten, want niet iedereen in deze maatschappij krijgt altijd evenveel kansen om te zeggen wat hij of zij vindt. En daarnaast is het ook gewoon een hele mooie manier om het te hebben over hele fundamentele thema's. Zoals vrijheid, democratie en wat je er zelf aan bij kan dragen. Super erg bedankt voor je antwoorden, zometeen komt meneer Azarkan. En ik ben eigenlijk heel erg benieuwd wat hij gaat zeggen en wat zijn antwoorden zijn. Goedemorgen allemaal. Welkom bij het Nationaal Gesprek over Vrijheid. Wanneer voelt u zich vrij en wanneer helemaal niet? Is er iets van Forum van Democratie waar u het wel mee eens bent? Vindt u dat er een dienstplicht zou moeten komen zoals deze vroeger was? Ik denk dat we echt heel goed moeten kijken hoe dat zich verder ontwikkelt. Nog even een vraagje. Zeker. Nou, vervolgvraag. Wat is uw plan als het gaat over stages? Wij als mbo-studenten worden niet betaald. We moeten onze betaalde maandjes opzeggen voor stage. Hierdoor hebben we geen inkomsten. Een hbo-student in hetzelfde bedrijf krijgt wel een vergoeding. Behoorlijk oneerlijk. Ik denk dat er ook sprake is van ongelijkheid. Ik heb zelf meegemaakt dat wij met 3 trainees ook echt de helft van het bedrijf draaiden. Dus dat was echt wel profiteren. Dus ik vind dat je er echt gewoon een goede vergoeding voor moet krijgen. Waarom zijn die benzineprijzen zo onwijs hoog? Eindelijk. Meneer Azarkan, bedankt voor het mooie gesprek van net. Wat vond u zelf van om mee te doen met dit gesprek? Ik vond het scherpe vragen. En ik vind het gesprek over vrijheid, omdat we dat niet kunnen vergeten hoe belangrijk dat voor iedereen is, maar zeker voor jongeren. Omdat ik denk dat het goed is dat jongeren die een centrale rol in de samenleving hebben ook goed vertegenwoordigd worden. Het stelt mij dus ook in staat om beter de belangen van jongeren te kunnen verdedigen. En ook heel goed te kijken wat bepaalde wetten of bepaalde regels voor jongeren uitmaken. Ik denk dat ik namens iedereen kan spreken die hier net was, het ook fijn om gewoon een keer zo een gesprek aan te gaan en zo ook wel gehoord een keer te worden als student, als leerlingen zijnde tegenover een politicus. En ik denk dat dat ook wel misschien meer gedaan kan worden. Ja, het gesprek is belangrijk en ik denk dat anderen dat ook vaker zouden moeten doen. Dus goed dat het georganiseerd wordt. Ja, en voor mij was het ook leuk om wat nieuwe dingen van jullie te horen. Ook het belang wat jullie aangeven voor vergoeding voor stages. Want het kan niet zijn dat jongeren die zeg maar een stage doen, daar ook soms 30, 40 uur per week werken, is dat ze daar helemaal geen vergoeding voor krijgen. Dus dat neem ik allemaal mee. Super erg bedankt voor het gesprek en dat u hier vanmiddag wou zijn. Ja, ik vond het een erg leuk gesprek. Wil jij ook zo'n gesprek op jouw mbo? Ga dan naar de site van de Bali en geef je snel op.